ben vanmorgen aangekomen met een speciale bus. En dat was de lijnbus van de Arriva. Er waren al heel veel kinderen heel erg zenuwachtig voor Sinterklaas, maar wat fijn dat u er bent. Ja, zeker. Wij komen altijd hoor. Hoe dan ook. Dat is één ding wat zeker is. We hebben het nog nooit meegemaakt dat u niet kwam. Zeker. Dames en heren, nou, fantastisch dat u er bent. Sinterklaas, we hebben voor u een plekje gereserveerd. Geweldig. In het tijdelijke gemeentehuis, heb ik begrepen. De Mieren. Dorpshuis. Excuseer, ik ben een stadsjongen. En als het goed is, staat zo'n beetje je eigen jeugd met een bordje omhoog. En als alle kinderen netjes bij zich bij de jeugd met het juiste bordje voor jullie groep melden. Komt het helemaal goed. Ja, binnen, ja, dan gaan we allemaal leuke dingen doen. En ik heb cadeautjes voor iedereen meegebracht. En het wordt een fantastische middag. Nou, wat een geweldige school is dit. Hij komt, de lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hartje klopt, mijn hartje klopt zo blij. Wat brengt hij jou, wat brengt hij mij, wat brengt hij jou en mij? Het is feest elk jaar, mijn schoentje staat al klaar. Hij komt, de lieve goede Sint. Mijn beste vriend, jouw beste vriend, de vriend van ieder kind. Mijn hart, je klopt, mijn hartje klopt.